Hi, ik ben Amal Heubels van Vivian Hair Design Spin. Vandaag ga ik jullie iets heel makkelijk opsteken laten zien. Als je ziet heb ik hier een staartje gemaakt. Heb ik een paar klein beetje haar losgelaten. En die andere kant ook, ja. Dan gaan wij beginnen met vlechten. Dus pak een klein beetje haar van hier. Een heel klein beetje haar van de andere kant op. Dan gaan wij vlechten. Pak een klein beetje haar van hier. Gaan we verder vlechten. Nou gaan we verder. Gaan we eventjes goed een beetje kammen. Het haar borstelen. Een klein beetje haarlak. Mooi en makkelijk opsteken. Ja, dus ja, heel mooi. Nou gaan we deze doen. Dus eventjes dit in het haar. Draaien. Draaien. Ja, zie. Dan gaan we dit vasthouden. En die andere kant ook. Dus dan weer zijn we klaar. Dan gaan we dit openen. Dus heel makkelijk. Een beetje halen. Eventjes dit goed. De andere kant ook. Zo heb je dit goed vastgemaakt. Dan heb je deze effect. Mooi is steeds als je een paar diamanten in doet. Makkelijk en hele mooie opsteken. Kan ook hoeveel je wil indoen. Heel leuk. Heel mooi. Opgestoken haar. Oké. Deze. Heel mooi geworden, heel leuk. Dus makkelijk opgestoken haar. Zie je? Heel mooi en heel leuk en heel makkelijk kapsel. Klein beetje haarlak. Zie je? Dit is het resultaat geworden. Ik hoop dat jullie het leuk hebben gevonden. Heel makkelijk opsteken. Bedankt voor het kijken en ik hoop dat jullie het leuk hebben gevonden. Dankjewel, dag.